Na oorlog hier verbouwen is de Alexanderkerk in Rissemageest weer iepen. In de laatste maand van de renovatie konden inwoners net meer naar binnen. Werd terug ze extra blied binnen dat het kerk nou echt al is. De werkzaamheden wie nodig om de veiligheid van het gebouw te behouden. Er is vooral aandacht geweest voor conservering van het gebouw en compleet naar krimgoorten tussen de beide gebouwdelen in. En verder metselwerk en schilderwerk aan de buitenkant. Alle elementen zijn zo volle mogelijk bewaard blijven, maar tegelijk had het kerk een frisse en moderne uitstraling kregen. Dat de banken jet die het alles snijden heel vol zitten, komen nu nog zo'n 80 mensen bij elkaar. Daarom werd het kerk ingezet als multifunctioneel gebouw. Minder zitplakken, maar meer ruimte multifunctioneel. Zodat er ruimte is om na de dienst koffie te drinken met elkaar. We krijgen heel veel positieve reacties. Mensen die nou weer voor het eerst binnenkomen, die vallen de moeder hier. De vernijde kerken waard officieel iepenen terug Guus de Rotte. Ik moet zeggen, een ongelooflijke eer. Ik heb in hele lange tijd niet zoiets eervols mogen doen. Mijn familie heeft hier ooit in 1700 en 1800 op een Friese Staten gewoond. En familieleden van mij zijn, toen ze overleden, bijgezet in de grafkelders hier in de kerk. De Alexanderkerk waard om het hier al voor 100 hinnen bouwd en kind terug de renovatie weer even vooruit. Nevens de Rotte is het wichtig dat dit soort historische kerken behouden worden. Wantrouwen, turbulentie, onzekerheid is. Als je kijkt naar de geschiedenis moet je daar wat van leren. En daaruit kan je weer proberen een stabiele samenleving te maken. Ja, ik ben er eigenlijk bijna sprakeloos over dat je met zo'n klein dorp zo'n prachtig resultaat kan bereiken. Ja, bent u ook een beetje trots? Ja, een beetje. Waanzinnig. Heel erg.